Emang itu banyak flow. Sarap na opikiya sulit piya. Kaya op. Hindi ba niya? Hier dran, dan een bierenkop in bier. Allemaal recht. Ja, in bierenkop. Ja, dat is een dunk en zo. Gewoon. Hallo? Ja, ik vond het nog Nog recht. Of hier dran. Hier kan nog geld op. Ja, nee, ja. Sorry, kan ik je op piya na siya kom. Dami ka pa lang. Nagpali ko sa loob yun. Bisa? Andyan din sa Akla. Asya ko pa na siya. Intiyan sa Spain. Wat nog klas. Kaya ook door sa goed man. Dan kijk je zo games heen. En mijn eentjes. Oh, game de push man. Yan, Louis. Sorry. Louis. Worry. Tapis aan Naya Louis. Louis aan de zoenen. Pak maar, Colin, is hij maar. Yan, opa man, dat kan gaan. Baka, Asya, I feel good. Lustig ja, direct sa mat ko. Hey, net ook tegen achter mij, net toe. Nee, nog kleiner. En mij wordt push wat. Waar is die man geniet? Ja, dat is mooi. Wat lijkt Nee, maar je deze met een skopje. Dat is wel waar. Wat is goed, Tommy? Colin, is hij maar. Colin, nu is het. Met Tolly, niet eens Tolly. Ja, Nia, wat is hij? Waarom is hij? Hij kan ons samen. Opskip moest. Dat is